Mijn naam is Eleanor Boekholt O'Sullivan. Ik ben hoofd van AIR, het innovatiecentrum van de Koninklijke Luchtmacht. AIR staat voor ambitie, innovatie en resultaat. De doelstelling van het innovatiecentrum is het aanjagen van het innovatieve vermogen, het handelen in de geest van een pionier en het zelf opleveren van eigen innovaties, het pionieren zelf. Wij richten ons hierbij primair op nieuwe markten en op nieuwe vrienden. Wij zijn gepositioneerd aan de edge van onze organisatie en houden ons bezig met incrementele en radicale innovatie. Vooral radicale innovatie is baanbrekend, omdat wij hier de core business van de luchtmacht ter discussie stellen, namelijk het vliegen. Daarmee zijn wij dus bezig met het vinden van een mogelijk nieuwe core voor de Koninklijke Luchtmacht. Als u aan de luchtmacht denkt, denkt u wellicht aan vliegen en bommen gooien. Dat is ook wat wij vandaag de dag doen. Met onze F-16 zijn wij nu elke dag bezig met de oorlog tegen ISIS en bevechten wij ISIS vanuit de lucht. Nederland mag echt trots zijn op onze militairen die met gevaar voor eigen leven elke keer een bijdrage leveren aan een betere wereld. Een wereld waarin ook wij leven. Ik werk bij Defensie omdat ik geloof dat we een gezamenlijke verantwoordelijkheid hebben een bijdrage te leveren aan die betere wereld waar wij en onze kinderen in leven. Wij vanuit AIR kijken echter nu ook naar de toekomst, naar die mogelijke nieuwe core voor de luchtmacht. Momenteel zijn we met radicale innovatie bezig, met twee thema's, non-kinetische beïnvloeding en big data. Dit omdat wij nu geloven dat wij in de toekomst onze tegenstanders niet langer alleen gaan bestrijden met bommen, maar ook door gebruik te maken van niet-kinetische middelen op basis van data, software en informatie. Neem het voorbeeld van de 8 Nederlandse ISIS-strijders die onlangs door ISIS gedood zijn. Dit gegeven kun je in Nederland gebruiken om radicalisering tegen te gaan. In dit college ga ik het met u hebben over het gegeven dat de wereld voortdurend in beweging is, waarom veranderen zo moeilijk is en hoe relevant blijven daarin de bepalende factor is. Hoe hard verandert die wereld dan? Heel hard. De wereld staat op zijn kop. Veel weten we niet, maar één ding weten we wel. Wij zijn niet goed in het voorspellen van de toekomst. Niet goed in het identificeren van de zogenoemde zwarte zwaan. De zwarte zwaan, waar Nassim Taleb over schrijft, wat eigenlijk verplichte leeskost zou moeten zijn, om jezelf te kietelen, scherp te zijn op waar je niet naar kijkt. Wat we wel weten, is dat de exponentiële technologische groei de wereld iedere keer verrast. De veranderingen lossen elkaar steeds sneller af. Niet voor niets delen we met elkaar dat de enige constante verandering is. Als die wereld om ons heen verandert, dan heeft die verandering niet alleen invloed op hoe we leven, hoe de maatschappij eruit ziet, maar ook op de organisaties waarvoor wij werken. Daar waar de luchtmacht nu relevant is voor het leveren van een bijdrage aan vrede, veiligheid en vrijheid, is het dus geen automatisme dat we in die veranderende wereld kunnen blijven doen wat we nu doen. Dat bewijst de neergang van de V&D wel. 10 jaar terug was de V&D nog relevant voor het winkelende publiek. Nu bestaat de V&D niet meer. Binnen de luchtmacht hebben wij de overtuiging dat we in deze veranderende wereld alleen relevant blijven door continu bezig te zijn met innovatie. Dit betekent dat we de moed moeten hebben om aan de hand van radicale innovatie elke dag opnieuw een groot vraagteken moeten zetten bij die relevantie. Dat is de enige manier om de wedstrijd met de toekomst te winnen. Hoe bent u bezig met de relevantie van uw organisatie naar de toekomst toe? Waarom is veranderen zo moeilijk? Het zit al in het woord veranderen. Het is verre van uzelf en meer iets van anderen. Als anderen nou eerst in beweging komen, dan kan ik ook pas bewegen. In ons denken over de toekomst kwamen wij ook in aanraking met dit fenomeen. Wij noemen dat het IPT. U kent ze wel, of misschien bent u er wel lid van. Het is dan wel de vraag waarom u nog naar dit deel kijkt. U mag uw beeldscherm best uitzetten of doorspoelen, leven de technologie. Terug naar het IPT. Ze vragen geen lidmaatschapsgelden. Het enige wat u hoeft te doen is voortdurend uitleggen dat het nu goed gaat en er niets hoeft te veranderen, want die wereld verandert helemaal niet zo hard. De letters IPT staan voor het innovatiepreventieteam. Je kunt de bevolking in 3 groepen verdelen. Mensen die voor alles in zijn, veel energie krijgen van veranderingen en voortdurend op zoek zijn naar nieuwe ontwikkelingen.
De tweede groep beweegt wel mee als de eerste schapen zogenoemd over de dam zijn. De derde groep voelt weerstand voor verandering als zij daar geen controle op uit kunnen oefenen. De mens is eigenlijk helemaal niet gebouwd op voortdurend aanpassen. Liever hebben we de controle over de veranderingen zelf in handen. We zijn dus op zoek naar nieuwe hersenen. Uw hersenen openzetten om na te denken over de relevantie van uw organisatie naar de toekomst toe en vandaag dus los te laten, is alleen maar mogelijk als u in diezelfde hersenen twee dingen doet. 1. Echt naar de wereld buiten uw organisatie kijken en willen zien en begrijpen wat de huidige technologische ontwikkelingen teweeg gaan brengen. 2. De wil willen hebben dat ondanks dat uw organisatie met uw product of dienst nu relevant is, dat geen gegeven is als u niet innoveert. Laat mij een paar voorbeelden noemen om wat beweging in uw hersenen te veroorzaken. Het beroep van de onderwijzer. Het zal gaan verdwijnen en worden vervangen door de digitale onderwijzer via slimme software en een computer. Het beroep van de accountant zal gaan verdwijnen, omdat software met de juiste algoritme veel beter in staat zal zijn de boeken van organisaties te controleren. En ook dit zult u niet meer zien. Het beroep van de gemeenteambtenaar werkend op het gemeentehuis. Het zal gaan verdwijnen omdat de dienstverlening op het gebied van bouwvergunningen, paspoorten, trouwactes en gemeentelijke belastingen geheel digitaal zal worden aangeboden aan de inwoners van die gemeente. Mijn punt is dat elke organisatie, elke beroepsgroep ingrijpend zal wijzigen of zelfs zal verdwijnen als er niet elke dag nagedacht wordt wat de technologische innovaties voor consequenties gaan hebben voor hoe wij ons werk moeten, kunnen en willen doen. Blijft uw beroep of uw organisatie relevant? Hier ziet u de Disruptive Technologies verzameld door Michel Zappa, een van onze nieuwe vrienden. Dit zijn de technologieën die de wereld op zijn kop gaan zetten, dus impact gaan hebben op de relevantie van al onze organisaties. R is opgericht om slechts één reden, en die reden is samen te vatten in één woord: relevantie. Alle organisaties, geen enkele uitgesloten, bestaan alleen omdat ze een relevantie hebben voor een bepaalde groep mensen. De luchtmacht richt haar activiteiten op het leveren van een bijdrage aan vrede, veiligheid en vrijheid voor de inwoners van Nederland en de Nederlanders buiten Nederland. Om die reden is er de bereidheid belastinggeld te spenderen aan de luchtmacht. Dat geldt overigens voor de hele Rijksoverheid. De rechterlijke macht bestaat tenslotte ook alleen omdat zij relevant is voor veiligheid en vrijheid van de inwoners van Nederland. Relevantie is niet een automatisch gegeven. Organisaties zonder relevantie verliezen hun bestaansrecht en houden op te bestaan. Nu is dat nog niet eens zozeer het probleem voor de luchtmacht. Onze drijfveer is veel meer het diepe innerlijke verantwoordelijkheidsbesef voor vrede, veiligheid en vrijheid in Nederland. De belastingbetaler stelt geld aan ons beschikbaar vanuit het vertrouwen dat wij waken over hun vrede, veiligheid en vrijheid. Dan verdient die belastingbetaler dat wij ons ook inspannen voor die taak die ons is gegeven. Nu en in de toekomst. Wij hebben dus de verplichting relevant te blijven. En die verplichting vullen wij in door met R onze eigen relevantie ter discussie te stellen. Mijn argumentatie betekent dat het niet langer volstaat om alleen met vandaag en morgen bezig te zijn. Organisaties, dus ook de Rijksoverheid, moeten de deur openzetten voor de ontwikkelingen die nu al op onze gesloten deuren aan het kloppen zijn. Binnen de Rijksoverheid hebben we de verantwoordelijkheid voor onze organisaties, de mensen die daarvoor werken en voor de inwoners van Nederland na te denken over overmorgen en te starten met innovatie, radicale innovatie. Elke dag op zoek naar blijvende relevantie. Dit te doen vraagt moed en inspanning, maar ik kan u als hoofdinnovatiecentrum van de Koninklijke Luchtmacht verzekeren dat het ook heel erg leuk is. De OMOEG, waar is de overheidsmanager van, is gebaseerd op het essay in de reflectiebundel Ambtelijk Vakmanschap 3.0. Daarin dacht Loes Mulder al mee over dit onderwerp. Kijk op omoeg.nl en praat zelf ook mee.